Dit filmpje gaat over het onderzoek van het bewustzijn en dan met name over de vraag of een patiënt die met gesloten ogen onbewegelijk en zonder te reageren ligt, of die nou bewusteloos is of niet. Het is nu niet helemaal duidelijk of je het filmpje kan zien, maar een van de beste methoden om te achterhalen of iemand wel of niet bewusteloos is, is heel rustig kijken naar de oogleden. Iemand die echt comateus is, die ligt volledig stil en die oogleden, dat wil zeggen de wimpers en de oogleden, bewegen absoluut niet. Terwijl iemand die zich bewusteloos houdt, maar wel wakker is, daarin kan je het goed zien dat er bewustzijn is, omdat het eigenlijk niet mogelijk is om die oogleden en die wimpers volledig stil te houden. Dus eigenlijk moet je gewoon heel rustig kijken of je hele fijne bewegingen van de wimpers of de oogleden kan zien. En daarin kan je dan zien of iemand al dan niet bewusteloos is.